Tophengsten van het KPS hier op de hengstenkeuring. Wordt weer een hele mooie rubriek. Het wachten op de eerste hengst en dat wordt Wiemer 461. Bij het aanwijzen van de jonge hengsten hebben we de naam al gehoord vandaag. Wiemer, hers zelf. We gaan verder. Wiemer 461, sporthengst, 9 jaar nu, de bloei van zijn leven, gefokt bij W. de Haan in Stiens. En in bezit van A. Minkema in de Rottevallen, Zon van Hinne 427, gefokt en een stermerrie van Heinze 354. En dan een sterpreferentenmerrie van Jimme 275, komt uit stand 22, 5 jaar geleden goedgekeurd. Z2 dressuur, 2 winstpunten, limietklasse 22 winstpunten. Eerst ingeschreven zoon van hengst Hinne, afkomstig uit diens eerste jaargang ook. Toonde in de verrichtingen zeer goed gebruiksbaar te zijn met meer dan 80 punten in alle 3 de disciplines. Zeer goed achterbeengebruik, sprak de hengstekeuringsjury tot de verbeelding. Laat hij ook zien bij zijn nakomelingen. De eerste 3-jarigen zijn vorig jaar gekeurd. Zijn eerste jaargang werd in december de hengst Nane 492 goedgekeurd. Vandaag alweer aanwijzingen bij de nafok van Wiemer. Hengsthouder Tonen, Mark Kessel, daar is hij beschikbaar. Sperma ook verkrijgbaar bij Stal de Mersken, Sierswoude en Rienstra Bommels. Wiemer 461. Komt hij nog een keer voorbij. Wiemer 461. We gaan naar Wietse 462.
Wietse 462, sporthengst, 9 jaar, fokkers-eigenaar familie Kruis in Heeg. Wietse zoon van Arjen 417, de moeder sterpreferente Mary van Oegen. En dan een modelpreferente Mary van Rijtse, komt uit stand 15, najaar van 2010 ingeschreven. Z1 dressuur, 16 winstpunten. Wietse is de eerste goedgekeurde zoon van Arjen 417, afkomstig uit een goed fokkende exterieurrijke stam. In de berichtingen liet hij veel progressie zien, bracht hem tot hoge scores in alle 3 de disciplines. 8,5 voor de stap, uitstekende score. Verdens laat een hoog percentage eerste premies zien. Bewegen zeer goed. Eerste jaargang 3-jarige, afgelopen jaar gekeurd. Wietse 462 beschikbaar voor de fokkerij bij stalhouderij Kruis in Heeg. Helemaal Wietse 462. De keuringsbaan komt binnen Wielster 463. 9-jarige sporthengst, gefokt bij mevrouw Van der Veer Jellema in Tijnje. Bezit van Germ Arse Bauma, Aldeborn. Zoon van Rindert 406. Dan een modelpreferente prestatiemerrie van Riepke 321 en een modelmerrie van Lute 304. Komt uit stam 115. In de dressuur ZZ licht, ereklasse, aangespannen reeds 41 winstpunten, kampioen VFH Bokaal 2014 en 2015. Komt voort uit de bekende Wiegerie Merrielijn. Dus via zijn moeder een halfbroer van op nakomelingen goedgekeurde Hartse. Wilster is de eerste goedgekeurde zoon van vader Rindert 406. In de verrichtingen toont hij zich met name een talentrijk tuigpaard door zijn mooie front, het fraaie voorbeengebruik. Won de nieuwelingencompetitie in 2012 voor jonge tuigpaarden. En de eerste jaargang 3-jarige ook vorig jaar gekeurd. En dat resulteerde in een sterk percentage van 47%. Wielster 463 beschikbaar bij dekstation Henswoude, Aldeborn.
Dames en heren, Wielster 463. Zijn al, wat een heerlijke dag. Genieten van de KNPS hengsten. We gaan door met Wolfert 467. Stokmaat inmiddels langs 1,69 meter. 9 jaar. Heks geboren in de stallen van J.W. Lensing in Aalten. Eigendom van P. Bond en Stoenij Bommelstein. Velle 422 de vader, dan stamboek Merrie van Jacob 302 en een sterkpreferente Merrie van Jurjen 303. Wolfert 467 komt uit stam 2, in het najaar van 2011 goedgekeurd. Z1 dressuur 2 winstpunten, aangespannen in de limietklasse 8 winstpunten. En Wolfert 467 is samen met Alwin 469. De eerste goedgekeurde zoon van Velle 422 speelt zich nadrukkelijk in de kijker van de hengstenkeuringsjury door een uitstekende ABFP-test die hij afronde voor het nakomelingonderzoek van Velle. De verrichtingen imponeerde hij met zijn ruime krachtige manier van bewegen, kwam best tot uitdrukking in de aangespannen disciplines, waarin hengst ruim 80 punten scoorde. Scoorde bij de eerste jaargang een goed percentage, eerste, tweede premieveulens, gaat om rastypische veulens met een mooie voorhand. De eerste jaargang 3-jarige zal dit jaar worden gekeurd. Beschikbaar bij stal Chardon in Jorwert, Wolfert 467. Gepresenteerd wordt Wolfert 467. We gaan naar Alke 468. Ook inmiddels 1,69 meter. Alke 468. 8 jaar. Fokker M.J. Vriese in Nede. Eigenaren H. Eppinga en P. Kruidenier. Alke is de zoon van Fabe 348. Moeder sterpreferente Merrie van Jacob 302. Dan sterpreferente Merrie van Herke 256. Komt uit stam 129. Goedgekeurd in het najaar van 2011. Z1 dressuur. Winstpunt al erin.
Limietklasse aangespannen, 2 winstpunten. Alke is alleen al door zijn afstamming een unieke hengst. Hij behoort tot de weinige paarden in de populatie die de zo gewenste onverwante bloedvoering hebben in combinatie met een pedigree boordevol kwaliteit. De eerste 3 merries van Jacob, Herke en Fokker zijn alle 3 ster en preferent. Met een verwantschapspercentage van 16,1% hoort hij samen met zijn vader Fabe tot de meest onverwante hengsten. Verrichtingonderzoek viel hij met name op door zijn actieve achterbeen. Mee onder het zadel tot prima scores kwam voor draf en galop. Vernons in 2014 behaalde bijna een derde deel een eerste premie, een zeer hoog percentage. Werd voortgezet in 2015. Hengsten beschikbaar bij het deksstation Gaasterland, Oudemeerdum, Alke 468. De laatste in deze rubriek, Alwin 469, juiste stokmaat inmiddels 1,67 meter. Alwin, we hebben vandaag veel de naam gehoord bij het aanwijzen van de jonge hengsten voor het centraal onderzoek. 8 jaar, Fokker B.L. Brouwer, Zandhuizen, eigenaar stoeterij Bollenstein, exploitatiestal Hemrik en J. van den Broek Jouwe, zoon van Velle 422, uit een stermerie van Tjerk 328, komt uit stand 10. Ook in het najaar van 2011 ingeschreven, elk tweede dressuur met minstens 20 winstpunten. Alwin kwalificeerde zich voor de berichtingen middels een prima presentatie. Toonde hier aangespannen zijn kwaliteiten, ook in de berichtingen beste resultaten in de aangespannen disciplines. Scoorde ruim in de 80 punten. Als tuigpaard viel dus een mooie houding. Royale gebruik van het voorbeen positief op. In de Enter en Twente rubrieken scoorde de jonge Alwin nakomelingen de afgelopen jaren op de vakdagen zeer goed. Eerste zonen van Alwin liet uitstekende indruk achter. U hebt dat gezien vanmiddag bij het aanwijzen, bij het presenteren van de jonge hengsten die zijn aangewezen voor het verrichting onderzoek. En Alwin zal dit jaar met het nakomelingonderzoek van start gaan. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren, Alwin 469. De laatste in deze rubriek.
Prachtige rubriek, dames en heren. Hengsten komen binnen, we gaan ze op tal zetten. Welke hengsten worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring? We gaan het zo dadelijk vernemen. Mooie muziek. Wat lieten ze zich zien? Wat hebt u weer goed meegeleefd? Topdag hier in Leeuwarden. Bouke de Boer, Louise Op en Pieter Bergsma. Onze juryleden hebben een laatste blik op deze collectie hengsten. Ingedeeld in rubriek 6. Nou, we gaan een beetje rusten, mensen. Dus 461 hebben we achter 463 gaat lopen. Dus 461 achter 463. 468 aansluit op 461. Dus 468 aansluit op 461. 462 maar even deze kant op komen. En we achter 469. Nou, schiet al mooi op, mensen. Maar we zijn er nog niet hoor. We moeten nog één van plaats wisselen, maar ik kan het nummer niet zien. Het is zoveel baan. Maar het is 469, die mag even voorop voorlopig. Ah, jury kan nog veranderen. Ik weet het niet.
Kan. Zware discussie net. Hebben jullie niet gehoord, maar ik kon alles horen. We gaan toch nog schuiven, mensen. Zei ik toch al? Ze waren al in discussie. 461, applausje op. Dames en heren, gaan opstellen. Op kop geplaatst Alwin 469. En dan Wiemer 461. Gevolgd door Wilster 463. Alke 468. Wolfert 467. En Wietse 462. Het wordt aan de Bouke de Boer. Dankjewel Bert. Nou, dus net voor de pauze hadden wij de oude heren. Nu komen we weer bij de wat jongere heren. Dat was natuurlijk ook weer een fantastische groep. Paarden met een hele mooie rasuitstraling ook allemaal weer. En dat is ook wel een beetje ons handelsmerk, denk ik. Mensen willen graag paarden met een rasuitstraling zien. En dan komen we bij het koppaard. Dat is Alwin 469. Dat is een hengst met een hele mooie rasuitstraling, mooi hoofdrol, mooie halsvorm, mooi behang erop, correct in de bovenlijn en dan ook nog een keer correct beenwerk eronder. Het paard kan heel goed stappen. Al dit denk ik een fantastische draf zien, een heel mooi koppaard. Dan komen we bij 461 en dan die hebben we een stuivertjes gewisseld, 461 en 463. Nou kijk, het zijn natuurlijk allemaal mooie rassige paarden. En bij Wiemer, die moest even ietsje tot rust komen. En als hij daar gaat stappen, dan gaat hij ook stappen met mooie activiteiten in stap. Zien we graag. Activiteit moet vandaag uit de achterhand komen en dat doet hij. En je liet ook dan een hele beste draf zien. En dat is ook nog mooi rastypisch. En correct achterbeen eronder dat het mooi gevormd is en correct is. Dus heel mooi op de tweede plek. Dan hebben we Wilster. Ook een hengst met een heel veel rasuitstraling. Die een heel mooi voorbeen heeft. Mag achter iets sneller aantreden. Mist wel eens ietsje tikje balans in zijn draf. Maar wel heel fantastisch op een mooie derde plek. Ook veel rasuitstraling en correct beenwerk eronder. Dan 468 Alke. Dat is ook een hengst met een mooie rasuitstraling. Correct in de bovenlijn. Die in stap misschien ietsje korter is dan de andere hengsten, maar wel activiteit erin vertoont. En ook een goede draf dit zien. En dan kom je op deze plek terecht. Dan hebben we Wolfert. Nou kun je zo zien, dat is ook een hengst met een mooie rasuitstraling die veel behang erop heeft. Mooie halsvorm. In de bovenlijn ook correct is. Beenwerk correct. Die ook ruimte in de stap heeft en ook veel ruimte in zijn draf heeft. En dan hier op deze plek is gekomen. Dan 462. Dat is Wietse. Dat is Wietse, een hengst met een heel mooi hoofd erop. Die mooi behang erop heeft. Misschien een tikje zwaar is, zijn halsvorm is. Maar wel mooi gevormd verder. Ook correct de bovenlijn. Beenwerk is van ruim voldoende kwaliteit. En hengst heeft hem ook 13 zien in beweging. Dank u wel. Extra merks, dames en heren, voor de 1 aangeplaatste van Paardenkant Horses. Een half jaar abonnement op Paardenkant Horses. Voor wie zat aan de eerronde lopen. 2 hengsten komen terug in de kampioenskeuring. Alwin 469 en Wiemer 461. Music please. Mensen. Riard. Die honden.
Tot zover deze boeiende rubriek. Dames en heren, gaan we naar de tweede preferentverklaring. Where we invite Scott Anstey Kellenhofer en Jamie Van Lin in the arena. Preferent meld.